Cookie. Beurt, kom op, doe je best. Hou je oog op de bal en vergeet de rest. Ren je rot, sla je slag. Jij bent er klaar voor, jij hebt er zin in. De wedstrijd begint, ja! Jij hebt er zin in. De wedstrijd begint, ja! Uit of je nu wint of niet, doe gewoon je best. Maak plezier en denk niet aan de rest. Zwiep met je staart en sla met je vin. Het begint, jij hebt er zin in. De wedstrijd begint, ja! Jij hebt er zin in. De wedstrijd begint, ja! Jij hebt er zin in. Dit keer ga ik een home run slaan. Ik voel het in mijn vinnen. Niet als het aan mij ligt. Nou, waar is die kokkelbal gebleven? Oh, hier ligt die. Hier komt mijn draaikok. Snelle bal. En daar gaat hij dan. Wow, mooie slag, baby. Misschien wel een beetje te goed. Dat is het hol van de slobberslak. Wel, het lijkt erop dat we die kokkelbal nooit meer terugzien. Hé, hey, heeft iemand Rocky gezien? Ik had hem hier neergezet. Uh-oh, misschien heb ik hem een beetje zeker weten als bal gebruikt. Rocky! Hij zou hier toch ergens moeten liggen. Moet je al die troep zien? En al die slobber. Daar ligt hij, Rocky. We hebben hem. Slobby vond mijn spectaculaire danspassen niet zo mooi. Het doek valt voor ons. Oh, Rocky is nu niet meer de enige die in nood is. Nu worden mijn vrienden allemaal geslobbigiseerd. Genoeg! Ik moet er eigenvindig wat aan doen. Chill, Slobby. Braaf klein slakje. Wat ik meteen al had moeten doen. Gewoon naar die slobberslak toe gaan en netjes aan hem uitleggen wat er aan de hand is. Huh? Hoi, slobber. Ik bedoel, meneer Slak. Sorry dat ik stoor, maar we zijn mijn huisdiersteen verloren en we durfden dat niet te vragen. Ook al, nou ja, wat ik eigenlijk wil vragen. Wilt u ons alsjeblieft niet opslobberen? Die slobberslak is helemaal niet zo eng. Volgens mij wil die gewoon spelen. Wel, dan gaan we toch spelen? Hey slobberslak, ga diep! Uiteindelijk was het beste geweest als we hem meteen terug hadden gevraagd. We hadden gewoon naar jou moeten luisteren, Henk. Ik ben al blij dat wij onze grootste fan terug hebben. Ja, toch, jongens? Rocky! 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 Oké, tantje. Tijd om te vertrekken. Woehoe! Het is gelukt. Die tante is er mooi uit. Wacht eens even. Waar gaat hij nu heen?
Je weet het. Nee, ik bedoel, hij is echt weg. Ik duik erin. Dit bevalt me niks. Baby Shark, als je losballetje moet ik je tegenhouden, want misschien moeten we eerst rustig een plan gaan maken. Nee, William, we zijn in de buurt. Ik voel het in mijn vinnen. We moeten opschieten. Hier is hij niet. Hier ook niet. Niet zo snel. Die kant op. Ik weet zeker dat hij daar is. Wow. Das. Een boel water. Tantje! O, tant, ik hou van jou. Ik poets jou al zo'n tijd. Maar jij zat plotseling los. En toen was ik je kwijt. We flosten elke dag. Soms wel een keer of vier. Nu ben ik alleen. Tandenopspoorstaf ligt niet. Jij hebt een tand die gevonden moet worden. Bent u de... De tandenvisvee. Dat is mijn naam. Zeg hem niet te vaak. Ofwel. Fantastisch! Daarheen. Dat is ons anker. Maar waar is Tandje? Hier niet. Hij verplaatst zich snel. Heel snel. Tandje! Ah, de zeeslangen hebben hem. Waarom nu per se de zeeslangen? Ze gaan naar de... Dat meen je niet. De grote groenweergrot. Zeeslangen verbergen graag waardevolle spullen in de glibberige gangen van de grote groenweergrot. Cool. En dat doen ze omdat geen enkel visje de vallen weet te omzeilen. Kijk, ik zie hem. Geen visje kan ongestraft de melktand van Baby Shark meenemen. Tandje, ik kom je halen! Kom aan, we moeten opschieten! Nee, ik ben in de problemen gekomen omdat ik dingen te snel wilde. Nu... ga ik juist de tijd nemen. Grote jongen. Zullen we onze knappe koppies eens gebruiken voor een vriendjesboogie? Even wachten. Nu! Ik wil geen ander tandje. Hij heeft geen ander nodig. Ik mis je zo ontzettend. Dus kom hier bij mij. Oh, tandje. Indrukwekkend hoor. Hoe heet jij eigenlijk, kleintje? Baby. Baby Shark. Hij ligt misschien niet onder een kussen, maar ik wil toch ruilen. Dus wat denk je ervan? Wow! Dank u, maar ik heb geen haast. Ik denk dat ik Tandje nog even bij me wil houden. Ha! Wel, zelf weten. Weet u, tandenviesvee, ik ben mijn tand misschien kwijt, maar ik ben blij dat ik daardoor wel een vriendrijker ben. Oh, amai. We spreken nog een keertje af. Sheriff, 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 sheriff. Dit prachtoptreden was van de enige echte...
Shadow! En de afsluiter is... Baby Shark! Ik schreef dit lied met mijn beste vrienden. Maar ze staan niet met mij op het podium, want ik heb het verprutst. Vissen vriendjes voor eeuwig. Weet je, ik wil dit helemaal niet alleen doen. Haha, Eremuur, maak maar plaats voor mij. Ik verlies dit liever dan dat ik mijn vrienden verlies. Jij wint, Shadow. Vissen vriendjes voor eeuwig. Vissen vriendjes zijn samen. Jullie zijn er. Elk visje weet, vissen vriendjes rocken nooit alleen. Ja, baby. Wij staan achter je rug, Finn. Doe maar. Wij zijn samen, vinnige, vrolijke vriendjes zijn wij. Vriendjes voor eeuwig, in de zee wonen wij zij aan zij. Wij rocken samen, door dik en dun, ook al heb je geen zin. Vriendjes voor eeuwig, staan altijd achter mijn rug, Finn. Vissen vriendjes voor eeuwig. Vissen vriendjes zijn samen. Volgens mij hoeven we de punten niet meer te tellen. De winnaar is... hoe heet je band ook alweer? Eigenlijk is het onze band. En geen idee. Wow, we hebben geen naam bedacht. Hoe zullen we onszelf noemen? Wat dacht je van... De Tentacools. Yeah! Dat is goud! De winnaar is de Tentacools. Vissen vriendjes voor eeuwen! Vriendjes voor eeuwig. Vissen vriendjes zijn samen. Jullie vissen zijn echt geweldig. Daar staat de Boogie Blaster. We pakken hem. Roversriff heeft dus zijn allerbeste superhelden gestuurd om korte metten te maken met de beruchtste schurk van de Zeven Zeeën. Ik. Wie ben jij? Kennen jullie Viggo de Vampieringvis niet? De Schaduwinkvis. De tentakelterrorist. Of de neusspeuteraar. Costello, dat was maar één keer. Sorry, ik wil alleen maar helpen. Nu ik de Boogie Blaster heb gestolen en jullie geliefde Vinfest heb verpest, zal elk visje weten wie ik ben. Al dat gedans, die gezelligheid en popmuziek. Blech. Ik weet het niet. Ik vind hun muziek best wel leuk. Maar goed, tijd om die Boogie Blaster voor eens en altijd te vernietigen. Ho, even. Kapitein Kelp, laat je krachtige bubbelstoten zien. Komt er meteen aan. Dit is niet goed, Superhaai. Hoe moeten we die Viggo nu tegenhouden? Er is maar één manier. En dat is met de kracht van muziek. Het is tijd voor een boogie. Gooi mijn lijf in de strijd. Ja, we zwemmen rondjes. Zo gaat dat altijd. Die Boogie Blaster is van ons. En ook al sloop je hem, de beat zal blijven spelen. Kom maar met die drum. De muziek is niet te stoppen. De muziek, nee, het lukt je toch niet. De muziek is niet te stoppen. Die kun je niet stoppen. Nee! Hallo alle visjes in de blauwe
zee. Vinnen op elkaar en zeg hola hey. Voel je het ritme, ja, ten dan maar mee. Sla met je vin, jij bent oké. Okay. De muziek is niet te stoppen. De muziek. Jawel hoor, ik zet die boogie blaster gewoon uit. Want ik ben gemeen en super slecht. Niet om aan te horen en zo vals. Ja, die gast voelt de beat totaal niet. Ik laat me niet door een paar trieste heldjes verslaan. Ik ga lekker winnen en jullie boogie blaster gaat eraan. Die muziek van hem, ik kan het gewoon niet aan. Zijn er een paar guppies in nood? Oma? Wat doet u nu hier? Ik voelde dat er hier in de buurt een bol valsigheid was. En dat kwam dus door... Wie ben jij? Serieus? Nu de versterking is, maken we korte metten met je. Te laat. Geen zorgen, guppies. Oma heeft een plan. En met plan bedoel ik taart. Ah, de volle laag. Zo zoet smaakt gerechtigheid dus. Met een vleugje bubbelbessen. Leuk geprobeerd hoor. Maar hoe zouden jullie het aanpakken in het donker? Waar is hij nou? Ik ben bang. Wow. Oh, fijn. Weer licht. Huh? Oh nee, we zitten gevangen. Bye bye, Boogie Blaster. Vigo, wacht. Voor je de Boogie Blaster verwoest, wil ik nog wat zeggen. Wil je misschien met ons mee naar het Vinfeest? Mee? Naar het Vinfeest? Waarom zou ik hater van alles wat leuk is daar doen? Als je wilt dat elk visje weet wie je bent, moet jij hen eerst leren kennen. Dat is zo'n duivelsverdorven idee dat het misschien wel werkt. Maar willen jullie dat echt voor me doen, alles wat ik jullie heb aangedaan? Natuurlijk. Nou, waar wachten we dan nog op? Straks begint het Vinfeest zonder ons. Mijn helden, jullie hebben het Vinfeest gered. Graag gedaan, mama. Tot uw dienst. Oké, vissenvriendjes, we kunnen lekker met de vinnetjes van de vloer. Oh, het was zonde geweest als ik dat niet had kunnen zeggen. Niemand dans beter dan mijn taart en ik. Ziet er goed uit. Ja goed, hè. Ik noem het de Vigo Shuffle. Genoemd naar de gevaarlijkste schurk van de Zeven Zeeën. Huh, nooit van gehoord. Hij kende me dus niet. Maar wacht maar eens af. Jullie allemaal! Costello, stop maar met dansen. We gaan plannen smeden. Sommige schurken veranderen nooit. En dan vooral... Hoe heette die ook alweer? Was het niet Kees? Je hoeft niet bang te zijn, want William is hier. Ben je bang voor iets? Niet huilen of zoiets. Vrezen hoef je niet, want William is hier. Want William is hier. Ja, ik ken het Kelpbos dus als mijn broek vin. Het is zo'n enge plek, vriend. Het is echt waanzin. Hij is zo stoer, hij kent geen angst voor dit of dat of dit. Een koelere vis is er niet in de zee. Hij is echt geen bange vis. Wie is er hier bang? Oh, hij is echt niet bang. Wie is er hier bang? Wel, ik ben echt niet bang. Ben je bang voor iets? Niet huilen of zoiets. Vrezen hoef je niet, want William is hier. Want William is hier. Want mijn vriendje William is hier. Ah, wat is het hier heerlijk rustig. Moest we hebben allemaal me. Wacht maar, William, ik help je wel. William, waar ben je nou weer? Oh, daar ben je. Je leek nogal schrikkerig daarnet. Was je geschrokken van het mos? Ik? Geschrokken? Echt niet. Ik deed een potje mos en rol. Ik betek mezelf met mosweb en rol je dan keihard vooruit. Dat spel ken je alleen als je een echte kelboskenner bent. Wow, ik leer zoveel van jou. Maar goed, we moeten nu maar eens weer gaan. Maar
Maar ik wil nog niet weg. Ik heb Grootvin nog niet ontmoet. Sorry, Baby Shark. Het wordt al laat. En Grootvin gaat altijd vroeg naar bed. Die ontmoeting komt nog wel. Zo, waar is ook alweer de uitgang? Hou eens op met die grapjes. Je kent dit bos toch als je broek, Vin? Weet je nog? Dat zongen we daarnet. Ja. Wat was dat? Dat klonk groot. Oeh, dat is vast groot, Vin. We moeten hier snel weg, Baby Shark. Je moet me eerst voorstellen aan je goede vriend, hoor. Oh, groot, Vin. Joehoe. Weet je, ik moet je iets vertellen. Ik heb gelogen. Ik heb Grootvin nooit ontmoet. Ik ben zelfs nog nooit in dit bos geweest. Wat? Ik ben wel een baggerik, maar ik durfde het niet toe te geven. En daarom heb ik dus gelogen. En nu gaat hij onderbinden! William, ik begrijp het. Liegen is niet goed, maar als ik opgeslokt moet worden, dan ben ik blij dat we samen opgeslokt worden. Zijn we opgegeten? Ik voel me niet opgegeten. Wacht, ben jij bang voor ons? Rustig maar, Grootvin. Je hoeft niet bang voor ons te zijn. Baby Shark en ik willen vriendjes met je worden. Echt wel? Jee, vriendjes! Grootvin krijgt bijna nooit iemand op bezoek. Dus Grootvin wordt bang als hij visjes ziet die hij niet kent. Wow, ik wist echt niet dat grote vissen ook bang kunnen zijn voor dingen. Natuurlijk, William. Alle vissen zijn wel een keer bang, toch? En als Grootvin durft toe te geven dat hij bang is, moet ik me misschien ook niet schamen als ik een keer ergens bang voor ben. Voor mij hoef je je nergens voor te schamen, William. Vrienden horen elkaar altijd alles te kunnen vertellen. Dan durf ik ook wel te zeggen dat we verdwaald zijn. Dus, Grootvin, maatje, wij zijn vrienden. Zou jij onze uitgang kunnen wijzen? Ja, Grootvin wijst de weg. Ik zei toen dat ze niet zouden komen. Die William is een grote bangerik. Inderdaad. Ik ben een bangerik. Maar dat is niet erg. Grootvin! Wauw, het lijkt wel alsof ze nog nooit een legendarisch zeemonster hebben ontmoet. Nogmaals bedankt dat je ons uit het kelpbos hebt geleid. Grootvin altijd graag helpen. Kom nog eens langs. Doen we. Dag. Slaap lekker, mam. Slaap lekker, William. Wil je je nachtlampje aan? Dat lijkt me fantastisch. Zonder nachtlampje geen goede nachtrust. Elk visje dat bovenop de sterrenrot staat als oude zeepries komt, moet dezelfde wens uitspreken. Anders komt die niet uit. Een wens? Maar hoe moeten we die kiezen? Luister, we zijn redelijke visjes. We lossen het gewoon op. Met een liedje. Ik wil graag een bergpotterbubbelaar. Zo groot en zoveel meer dan bij mijn oma. Ik wil graag een skatevisboard. Om koele tricks te doen op de zeebodem. Nee, dank je. Ik wil graag een heel cool ding. Luister hoe ik met mijn neus fluit zing. Kom op allemaal en luister goed. Want ik ga straks mijn wens hier doen. Als de sterlamp schiet als een harpoen. Luister allemaal goed. Want mijn wens is wat het zijn moet. Geprobeerd, Goldie, maar ik heb drie woorden voor je. Regenboog, ijs, blokje. Want ik ga straks mijn wens hier doen. Als de sterlamp schiet als een harpoen. Luister allemaal goed. Want mijn wens is wat het zijn moet. Want mijn wens is wat het zijn moet. Wauw, wat
Wat een showmanschap. Wat een passie. Jullie hebben een sterk pleidooi gehouden. Maar ik denk dat we nu toch één wens zullen moeten uitkiezen. Yep, helemaal mee eens. Ik denk dat jullie het er allemaal mee eens zijn dat het een skatefest wordt. Oké. Nou, misschien moeten we nog een keer het liedje zingen. Klaar? Vanaf het begin. Eigenlijk heb ik een beter idee. Ik zorg dat ik er als eerste ben, zodat ik mijn wens kan doen. Nee, ik... Ja, ik ook. Toedeloo, Chucks. Ik dacht het dus niet. Ik kan Gordy vast wel afleiden met iets groots glimmends. Huh? Oh, lieverd, wat zie je er schitterend uit. Ik zit je op de staart. Tentakels. Niet lang meer. Heerlijke boterbubbelaar, zomaar uit het niets. Oh, daar zeg ik geen nee tegen. Zand. Zijn net boterbubbelaars. Allemaal nep. Boterbubbel. Ik ben op de sterrenrots. Ik mag eindelijk mijn wens doen. Je bedoelt dat ik mijn wens mag doen. Nou, ik zou denken dat het mijn wens zijn. Waar is Baby Shark? Baby Shark, gaat het wel? Ik wilde zo graag dat het magisch werd als ik oude zeebries met mijn vrienden zou zien. Net als bij opa vroeger. Maar ik vind het helemaal niet zo magisch. Ik ga maar gewoon naar huis. Wauw, we hebben het goed verprutst. We waren zo bezig met onszelf dat we de hele ervaring voor Baby Shark hebben verpest. Oh, konden we het maar goed maken. Ja, met een wens. Ik weet hoe we het goed kunnen maken. Baby Shark, wacht even! Huh? Wat doen jullie hier nou? We willen tegen je zeggen dat het ons spijt. Ja, we hadden naar elkaar moeten luisteren en samen een wens moeten bedenken. Dus... Dat deden we! We waren het eens. Wij wensen dat jij de wens mag doen. Vinden jullie dat echt? Jullie zijn echt grandioos, Ian. Huh? Wacht! Er is geen tijd voor een groepsknuffel. Baby moet een wens doen. Phew, we zijn er. Kijk, daar heb je oude zeebries al. Oeh, ja! Wauw! Snel, baby, naar de sterrenrots en doe je wens! Uit de weg, jij! Shadow? Wij willen graag een supergave zonnebril voor Shadow! Oh nee, dit is vreselijk! Baby's wens is niet uitgekomen! Eigenlijk, toch wel. Huh? Ja! Wat ik het allerliefste wilde was oude zeebries zien met mijn beste vrienden van het hele wijde water. En dat is gelukt. Oh, oké. Nu is het wel tijd voor een groepje. Ja, kom hier.